De paviljoen van Nederland, dat is een prachtig teken in de paardboom. Paardboom, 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 paardboom. Boogie, paardboom. All right, Steph, play it. Dat is een prachtig weer, het is bijna mei, het is de paasboom. Paasboom, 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 het is de paasboom. Boogie, paasboom, ja, de volgende slechte komt zo'n wedstrijd bij. Doe één iets alleen. En dat is een boekje trouwens. En dat niet, dat is ook een oude klassieker eigenlijk. Tell your story, vertel je verhaal.
ode aan Amitaal. Daar staat ik voor. Precies 5,5 uur. Het eerste normaal 5,5 uur. Precies 5,5 uur. Dat is echt waar al. Een hele groot van jullie die hebben een oude moment gekregen. Die zitten nog een groot beeld in de zaal, dus die waren hier van de week ook wel eens. Wij als beelders hebben 11 dagdelen gevuld met verhalen, met gedichten, met muziek, met eerbelbaarklassies, met beeldse taalles. De redactie van de Beeldse Post heeft hier zitten. Radio 1 horen, en de late overdagshow had en te veel zaken om op te doen. Niet alleen beelders komen het paard naar mij vinden, we leren ook verschillende andere talen naar binnen. Wij als organisatie Beeldsoigen, de overkoepelende organisatie die het doende houdt met de Beeldse taal, cultuur en historie, is heel iets met deze aandacht voor het beeld, de afgelopen weken. En niet dat het nou die aandacht verslapt, het beeld blijft het beeld. Het is geen gemeente, het is een streek, maar we blijven ons sterk maken voor de Beeldse taal, cultuur en historie. Je kunt nooit elke een bedanken, maar ik wil er even een paar punten lichten. En Gerard de Jong van de Beeldse Post, Maya Hilarius, die het belangrijk is en het ook grootste verschil. Klaas Oosterbaan van de relaties, Pees Vierstra, Klaas Dankert van de radio, Jan Vader en Jan Jager van de Oordelige Historie,
Jetske die de hele week foto's maken. Anne Looistra van de Beeldseles. Hendrik Elix voor het schilderij nog in Borgen. De Fietwarmers, de Zonneweerzingers, Siebe Krol, de Butlers. Jan Keizer die de hele week aan de opnames maakt. Het bestuur van Beelds Oijnen, hierbij ook vertegenwoordigd in persoon van Hetty Littels, coördinator. En vanuit het bestuur ook een speciale vermelding van Boukje Luistra, die het ordelijk het hele programma in aan de draait heeft. Boukje er niet, want die is ook lid van de Zonneweerzingers en die moest vandaag weer eens aanlopen. En via alle kaarten die het niet doet, maar beslist niet vergeten is. Alle mensen die zich doorlopen week zien laten hebben, horen laten hebben en die geest en met name hebben wij er een succes van gehad. Ik wil ook graag Vorke Japersma en Julia Vellinga van AVO bedanken. Wees je hier in de buurt? Ja. Dus ik kan er nog even in de hier is. Zou je me niet horen, niks? Ja? Dit je hier zien is een van de twee organisatoren vanuit de AVO, is Mirjam. En de wet van de week, als ik besluit, maar je iets weten, dan moet je weer een donkere promotie wezen. Nou, dat is buiten zo. Ze zijn al een hele hoop doen geweest met de organisatie van dit loonvertaal. Ze zijn aan het begin van de week, ik ben ook heel blij dat we nou eindelijk van start gaan kunnen. Ik me voorstel. Alleen voor ons als Belgisch houdt het deze week op. Voor de AVO gaat het de deur en wij vinden dat je een belofte verdient hebben voor alles wat je doen, dat je hebben en ook doen zelf. Mirjam, alsjeblieft. Ik kan zeggen, had niet hoeft, hier net hoeft. Fokken? Voor alles wat we dienen hebben en het glas stil. Wij dragen nou het stokje open aan de achterhoek. En dat doen we door middel van een eerste couplet van een gedicht, een estafette gedicht. En het estafette gedicht, dat is het eerste couplet in het beeld en het tweede in het achterhoeks. En zo gaat dat de hele schuime deur. Dan kun je zeggen, dat wordt dus echt een meertalig gedicht. Boukje Luistra heeft het eerste gedicht gemaakt. Van Jaap zullen we het zo meteen voorlezen. De achterhoek heeft het gedicht gesproken ook al klaar. Dat zal voorlezen worden. Frans, Frans, lees dat straks. Verder hoop ik dat je met ons een hele mooie week gaat hebben. Wij wel met je. Ik wou je daarvoor hartelijk bedanken. En ik hoop dat je deze overdag nog heel erg genieten zult van de samenwerking tussen Anja Pilar, dus namens het beeld, en het Oost-Gelders Quintet namens de Achterhoek. Dank u wel, allemaal. Het tweede strook. Een gedicht, ik zou even goed opleiden. Had je verteld wat van Boukje is? Ja. Boukje Luistra, die hier niet is, voor de had ik het even voorlezen. Ik moet er wel bij zeggen, ik sta er wel bij. Ik heb wel wat redactie verricht, maar het is echt heel af van de hand van Boukje. Een diezenige offer bij C. Het is licht schoon dag. Word ik in één keer troffen. Mijn taal. Ik wist niet wat ik zag. Die broers daar in de golf. En wietweg door vandaan, waar viers nog overal kunt gaan. De wind schielijk strak kan draaien. De nog als die stil wil staan, kwam Otaal wie kant op rijden. Goedemiddag, dames.
wij bent het Oost-Velders kwartet, quintet. En wij gaan vanmiddag voor die wat liedjes spelen. Ik hoop dat jullie ons kunnen verstaan. Als je niet kan verstaan, achter in de zaal wordt die vertaling in drievoud. Dus dat is allemaal geregeld. We gaan beginnen met een duo genaamd Alles Anders. En dat besteedt uit Hans Bering en Wim Jansen. Graag groot applaus voor Alles Anders. Ja, goedemiddag allemaal. Ik heb het heel geduld dat we met het postkantoor is. En dan schrijven hier achter de bezorging mag geven. We bij de spits af van Akiet. Frans heeft eerst al gezegd, dat is een mooi achterwoord volgens mij, ik weet ook niet, zeg maar wat. Ik vind het gewoon heel erg mooi. En we zien een liedje dat heet elkaar verstoren. Dat heet namelijk hier, dat is tweeledig. Dat is dus dat je hier liedjes schrijft, Fries of Gronings of wat het dan ook is. En dat je er altijd iets van oppikt, waardoor je die stof met elkaar communiceren kunt. Maar het is ook een liedje dat je dus op een gegeven moment elkaar een beetje begrijpen moet en iets tolerantie met elkaar moet doen. Ik heb het zeggen, Hans. Elke vogel zingt zo, wie is weg. Zien eigen taal, dat is toch normaal. En ook de mens, nu is in de rest. Weet wat hij leert, in het alles nest. De taal is spreken, hoor ik niet. Door is het toch zo lang. Begrijp ik niet, kan je niet verstaan. Ik heb het heel niet leven al zo genomen. Al elkaar maar aan hun. Respecteer klein goed, dat is het toch weer. Begrijp ik niet, kan je niet verstaan. Ik heb het heel niet leven al zo genomen. Al elkaar maar aan hun. Respecteer kleine moeite. Dat is het toch weer. Kom niet later, soms is niet van huis. Als dat zo moet, weg van het motto, zo nauw accent. Zoals hij nog is een vent. Laat blikken lijnen trots op het, kom maar niet weg, want dat is zo. Begrijp ik niet, kan je niet verstaan. Ik heb het heel niet leven al zo gedaan. Hou elkaar maar aan hun. Respecteert de kleine moeite, dat is het toch weer. Begrijp ik niet, kan je niet verstaan. Ik heb het heel niet leven al zo gedaan. Hou elkaar maar aan hun. Respecteert de kleine moeite. Dat is het toch weer. En hoe kom je hier? Hoor je niet van? Dat komt zo leuk, dan kom je hier niet vandaan. Den klank ken ik niet, het klinkt in mijn oren als een lied. Een tweede taal van kindsabon is een speciaal fenomenaal. Begrijp ik niet, kan je niet verstaan. Ik heb heel mijn leven al zo gedaan. Hou elkaar maar aan hun. Respecteer kleine moeite, dat is het toch weer. Begrijp ik niet, kan je niet verstaan. Ik heb heel mijn leven al zo gedaan. Hou elkaar maar aan hun. Respecteer kleine moeite. Ja, dankjewel. Ja, het volgende liedje wat komt, dat heet AOW. En die punt, ja, die zelf ook een beetje. Een beetje mensen die inderdaad al van Drees trekt, dat is het even horen. En dat liedje is gemaakt een paar jaar geleden toen in de Hoge Heren
in Den Haag een beetje de bakkelei, ook een mooi woord trouwens Frans, bakkelei. Of nog wel de pensioenen en alles iets betaald kan worden. En toen dacht de WPK, die wordt er een liedje over maken. En die heeft verder niet geholpen, maar het is gewoon een leuk liedje. Toen wij jong was en dachten wij niet aan hoe het later ging. Of er dan nog geld is voor vrouw en kind, een te hebben zoals hij wilt. Wij dachten toen niet zo niet veel, er was een heel tevreden. Met wat meer haaien en ons twee wat we kregen aan alweer. We hebben toen nog rustig zien dan, met die vlogen niet voorbij. En jorden willen toen nog 4 seizoenen lang, het ging nog zo van het met ons kwam. Wij hadden toen nog niet begaan en werkten niet alle twee. Dat was nog niet nodig, aan 2 kregen toch bij aan alweer. Soms ging ik kamperen met een tentje in het bos, dat was zo fijn. Oh, wat was het fijn. Jo, toen hadden we even schip. En voor de kinderen was het dikke wik. Nou is er anders in deze tijd, alles is zo vlug. Ik heb nu jou de beide binnen in het gat. Een beter lieve jantjes nee wat. Nou wij hebben het op een pc, of soms altijd twee. Maar het is niet zeker of ik nog echt pensioen of AOW. Maar het is niet zeker of ik nog echt pensioen of AOW.